Dit is een instructiefilmpje voor Blauw Tilburg en ik leg uit hoe je de oude kaart van Tilburg uit 1907 met de waterstromen erop transparant maakt op een Google Street View kaart van nu. Dat is leuk, want je kunt dan opzoeken waar de waterstromen en blauwsloten van vroeger gestroomd hebben. En dan kan je dus zien of je bijvoorbeeld onder jouw huis of in jouw buurt een blauwsloot of een waterstroom heeft gelegen. Nou, we gaan naar de site waar de kaart op staat en dat is tilburgopdekaart.nl. En dat laden dat duurt altijd eventjes, want het zijn natuurlijk twee kaarten die je over elkaar moet laden. Dus eventjes geduld als je niet meteen de kaart krijgt. Nou, hier zie je. Dit is natuurlijk de Street View van het huidige Tilburg. En dit is die kaart uit 1907. Nou, het is nog een beetje klein, dus wat we eerst gaan doen is die kaart groter maken. Je gaat met de muis naar links en dan klik je hier boven links op het plusje. Eén keer klikken is voor nu wel eventjes genoeg. Dan ga je met de muis helemaal naar rechts en dan zie je een scrollbalkje en dan trek je dat eventjes helemaal naar beneden. En dan zie je hier het woord transparantie staan. Nou, daar klik je op met de linker muisknop en dan trek je dat balkje een beetje naar rechts. En net zover als je zelf wil, dat je nog misschien de blauwsloten een beetje kan zien, maar ook de wijken bijvoorbeeld. Hier zie je de schans en dan zie je, dit is een lijntje wat op die oude kaart staat, dan zie je dat er precies door de schans, ook ter hoogte van SBO Noorderlicht, een waterstroom heeft gelopen. Nou, nogmaals, hoe maak je dit kaartje transparant? Je gebruikt dit scrollbalkje en je scrolt helemaal naar beneden. En dan pas je hier met dit knopje de transparantie aan. Nou, ik ben heel benieuwd of er in de buurt waar jij woont, of misschien wel zelfs wel onder jouw huis, een waterstroom heeft gelegen.